Heb je al wat te kopen? Nee, er is niks te koop. We zijn een noodplan aan het maken voor de vastelavond door te komen. Als een crisis is. Kijk, hij is heel hubbig. Het polsbandje boven het zo moeten. Dus op zijn vaste route ook best flexibel. Van de eindbomen is je dan een insurance verschillen. Oh ja, dat had ik wel al gedaan. Ja, we kunnen niet de route nooit tekenen. Wat ze weten, kijk, waar zitten nu heen? En boeken ze vandaan? Ja, maar boeken ze vandaan? Van Toes, hij is Toes. Dus deze route afgelegd. Zwemmenterend in eerste. Deze route hier zwemmenterend door de Maas. En toen wisten de brug overgegaan. Ja, we zijn een noodplan aan het maken. Dat staat dat zo raar te horen. Maar gekend hij gaat doneren. Dat we de vastelavond gewoon doorkomen. En de gele reporter, daar legt alles vast. En een crisis, let op, een crisis. Let op, een crisis, loerder. Dat kunnen we niet doen. We moeten daar geen boel oplossen. Crisisoplossing. Wij gaan het doen. Wij gaan het doen.